ha dùbhlan roing in nistre. It's on Latha Eadar-Nàiseanta nan Tìgear a comharrachadh féimi sinne a go an lí I chéile agus fiaching leis an Tìgear a séir I dhéanamh le peant-aodainn. Díseal Leland? Díseal. Ok, 3, 2, 1, Ok. Nistre. Mas dal bhil fan wat ik een Orange. aan het geeltje. Kun je gaan scahan akin. Hanneer. Garan dit. So, misschien je weet. So, mas dal wel Maar zijn. Oh, Maar zijn je kajak. Orange. Orange. Kom ik pent dan nog niet al. Orange gelauw. Wat zijn orange? How? It's a villain. Ja, so show wat han stel jenne. Ellen. Show wat han stel jenne. Peant-aodainn. Aodainn. How kan je doen? Niet gewoon nog. Nistre. Stone. Oh. Wat was dat? En Sulen hoe is zijn? Agus. Het doet dus de brust naar scherpen. Klusen hoe is show? Agus Dùbhlan. Ik heb op zijn. Gaan je scahan, ja kijk. Gaan je scahan? Het me fiach in die maar klusen in goede maroni. Agus Sulen in goede show. Agus een boy. Oh, ben het zijn ik opleggen. Gaan je lessen? Ik zal opleggen. Ik verzak hoe je. Zo gewoon niet. Oh, maar in Johanna, shoppers pepet.